Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. 4 ministers van het kabinet Ruggenaat hebben het land in een grote problemen gebracht doordat ze een lening hebben goedgekeurd zonder machtiging van de gouverneur. Dat zei parlementariër Charles Cooper gisteren. Het gaat om de ministers Ruggenaat, Gijs Berta, Camelia Reumer en Jezely Itu die een lening van 200 miljoen gulden voor het nieuwe ziekenhuis hebben goedgekeurd voordat de gouverneur haar akkoord had gegeven. Dat is tegen alle regels in, zegt Cooper, en daarmee hebben de ministers Curaçao met een groot probleem opgezadeld. Curaçao gaat investeren, dat heeft minister-president Eugène Ruggenaat gisteren aangegeven tijdens een persconferentie waarin hij aangaf dat tussen 2019 en 2024 een minimum van 2000 hotelkamers zal worden gebouwd. Op basis van een inventarisatie worden tussen 2019 en 2020 ongeveer 1500 nieuwe banen gecreëerd in de hospitality sector. Ook worden er in de komende jaren 1700 nieuwe woningen gebouwd. Ruggenaat gaf gisteren een persconferentie over de investeringsagenda van zijn regering voor de komende jaren. Curaçao hecht veel waarde aan de goede relatie met PDVSA. Dat heeft minister-president Ruggenaat gisteren tijdens een persconferentie uitgelegd, waarbij hij nog terugblikte op het bezoek van Manuel Quevedo eerder deze week. Volgens hem is het goed als Curaçao goede relaties met PDVSA onderhoudt en is hij blij dat ze interesse hebben in de raffinaderij. Mochten zij de raffinaderij in 2020 over gaan nemen, dan zal dat niet makkelijk zijn, zei Ruggenaat. Er is veel werk te verrichten en veel investeringen te doen. Eerder had hij al aangegeven dat de regering zich niet bemoeit met de nieuwe operator voor de raffinaderij. Directeur van Refineria di Curaçao, Marcelino Delanoy, ondersteunt het voornemen van de PDVSA om volgende maand de raffinaderij opnieuw op te starten. Deze start-up werd aangekondigd door Manuel Quevedo, die eerder deze week de raffinaderij bezocht. Delanoy is op dit moment in het buitenland, maar hij heeft laten weten aan de Extra dat hij alles zal doen om de PDVSA te ondersteunen in de start-up. Er is een tekort aan mensen die werkzaam kunnen zijn bij de luchtvaartdienst op Curaçao en nu moeten de mensen uit het buitenland worden aangetrokken. Dat leidt tot zorgen omdat er binnen de luchtvaartdienst te veel wordt geleund naar buitenlandse krachten. Dat meldt de Extra vandaag. Zoals bekend is de luchtvaartdienst in een jaar of 14 onafhankelijk en heeft de overheid minder erover te zeggen, maar er wordt wel scherp in de gaten gehouden hoe de dienst zich ontwikkelt. Inner Circle, bekend van de hit Sweat, is toegevoegd als laatste aan de line-up van het Curaçao North Sea Jazz Festival 2019. Andere namen die al bekend waren zijn onder meer Earth, Wind & Fire, Black Eyed Peas, Michael McDonald, Maxwell, Pitbull en zo zijn er andere grote namen te noemen die zullen optreden tijdens het festival. Dat wordt gehouden van 30 augustus en 31 augustus, zoals Mariah Carey, Maroon 5, Gladys Knight, Aloe Black en Nicky Jam. Curaçaose honkballer Didi Gregorius, die speelt voor de New York Yankees, heeft gisteren zijn 100ste home run in zijn professionele carrière geslagen. Gregorius speelde een goede wedstrijd en was waardevol voor het team van de New York Yankees, zoals zo vaak dit seizoen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.